Sinds de grenzen wagenwijd opengezet zijn zodat elke zielegaard Europa kan binnenkomen, is moslimextremisme een steeds groter probleem geworden. Die terroristen willen we natuurlijk pakken voordat ze aanslagen plegen. Als we moeten wachten totdat ze overduidelijk iets strafbaars hebben gedaan, is het al te laat. Geert Wilders komt daarom met een wetsvoorstel om administratieve retentie mogelijk te maken. Want voorkomen is beter dan genezen. Na een terroristische aanslag blijkt meestal dat de geheime dienst en de politie al lang wisten wie de daders waren. Ze hebben de daders echter niet opgesloten om de terreur te voorkomen. Als excuus gebruiken ze dat ze qua bewijs niet aan de strenge eisen van het strafrecht kunnen voldoen. Dus wil Wilders via het bestuursrecht regelen dat terroristen kunnen worden opgesloten zodra hun gedrag de nationale veiligheid bedreigt. Het bestuursrecht is overheidsrecht en kan met behulp van ambtenaren zaken veel sneller, makkelijker en minder ingewikkeld aanpakken. Je kan van Wilders vinden wat je wilt, maar hij is samen met Baudet en Hiddema wel de enige die met concrete oplossingen komt. Je kan het vervolgens niet met hem eens zijn, maar dan zal je zijn standpunten inhoudelijk moeten weerleggen. Van zijn linkse tegenstanders kunnen we dat doorgaans niet verwachten. Zij reageren met hun onderbuik. Verstandige mensen zoeken echter in de officiële bekendmakingen naar de echte tekst van het wetsvoorstel. Daar vinden we 3 criteria voor de vrijheidsbeneming. Het moet noodzakelijk zijn, er is sprake van een gedraging en je moet in verband kunnen worden gebracht met terrorisme. Dan kijken we nu wat links ervan maakt. Misdaadverslaggever Peter R. de Vries komt niet verder dan roepen dat het een dubieus plan is en vat het samen tot het willekeurig opsluiten van mensen op basis van hun uiterlijk. Professor in het strafrecht Tineke C. stelt dat het voorstel het straks mogelijk maakt om mensen te arresteren die een busje Hala kopen. Die deskundigen hebben zeker hun diploma en arbeidscontract bij een pak Brinta gekregen. Dan hebben we nog Amnesty International. Je weet wel, die organisatie van de zieligheidsindustrie die zelfs na honderden terreurdoden liever geen wetten tegen terroristen wil, omdat het hun vrienden zijn. Pardon, omdat zij het discriminerend vinden. Met dogma's maken zij er een sport van om zo hard mogelijk te roepen dat het voorstel een levensgevaarlijke aanval is op onze rechtsstaat. Het is een bekend stokpaardje van onze linkse medemens. Roepen dat de rechtsstaat in gevaar is zodra zij een mening horen waar ze het niet mee eens zijn. Wilders is echter een democratisch gekozen politicus, die slechts een wetsvoorstel indient op basis van bekende wetten. Vanuit de linkerkant hoor je vaak 2 drogredenaties. De eerste is de 100% regel. Zij redeneren dat je terrorisme nooit 100% kan voorkomen. Maar er worden wel gegarandeerd mensenrechten geschonden, dus kan je maar beter helemaal niks doen. Ja, we kunnen ook niet 100% van de vluchtelingen helpen, maar er komen wel gegarandeerd terroristen binnen. Dus kan je maar beter helemaal geen allochtonen hebben in je land, toch? De tweede is de onkend bezwaarreeks. Net zo vaak bezwaren aanvoeren totdat het debat onmogelijk is geworden. Maar weet je wat pas een gevaar is voor de rechtsstaat? Profiteurs importeren uit veilige landen waarvan je weet dat er terroristen tussen zitten. En waarom komen zij nooit met oplossingen? Laten we eens gaan kijken naar het verschil tussen hoe ze aan de linkerkant wetten maken en dit voorstel. Groepsbelediging. Voor elk woord kan je willekeurig aangevallen worden, bijvoorbeeld voor minder Marokkanen. Dat gebeurt eerst door een private organisatie, maar later blijken ze vriendjes te hebben bij de politie, waardoor enkel islamkritiek voor de strafrechter komt. Op een dag trappen ze je deur in, arresteren ze je en zit je een tijd vast. Die procedure kan jarenlang duren, voor een mening. Redelijkheid doet niet de zaken. Op subjectieve gronden word je beschuldigd en dan ben je gewoon strafbaar. Je kan maximaal 2 jaar cel krijgen, plus levenslang op de zwarte lijst. Grondrechten, dat doet allemaal niet de zaken. Nederland kent een toetsingsverbod voor wetten. Vergelijk dat eens met het voorstel van Wilders. Je moet concreet bezig zijn met terreur en opsluiten moet noodzakelijk zijn. Dat gebeurt je niet zomaar. Binnen 7 dagen kom je voor de rechter. Die kijkt wel naar redelijkheid. Voor kleinserigheid word je niet opgesloten. Je wordt beschuldigd voor objectief gedrag. Je zit maximaal 6 maanden vast. Details worden ingevuld door een algemene maatregel van bestuur. Hierbij kan de rechter wel toetsen aan de grondwet, het statuut, rechtbeginselen en verdragen. Nu zullen er een aantal mensen zijn die zeggen dat ik gewoon een PVV'er ben en klakkeloos alle ideeën van Wilders ondersteun. Nee, dat is niet het geval. Aan het voorstel zitten nogal wat haken en ogen. Dat heeft te maken met het bestaande systeem en degenen die het moeten uitvoeren. Dat zijn veelal tegenstanders van Wilders en voorstanders van de zieligheidsindustrie. Het strafrecht kent voldoende maatregelen om het voorbereiden van aanslagen te bestraffen, maar die middelen worden niet ingezet. Wel wordt de wet regelmatig ingezet tegen onze eigen mensen. Zo word ik wel in de gaten gehouden door de politie en word ik al staande gehouden op straat als ik met mijn camera loop. Hoe kan dat en hoe lossen we dat op? Bij de politie kennen ze duizenden criminele allochtonen, maar er wordt niks tegen gedaan. Sterker nog, ze hebben geprobeerd dat in de doofpot te stoppen. De politie heeft al vaker laten zien gewoon vriendjes te zijn met die islamcriminelen. Zo willen ze massaal hoofddoekjes dragen, organiseren ze islamitische maaltijden en nemen ze het liefst vooral moslims aan. De wet is dus niet het probleem, maar het feit dat het socialistische gespuis zich overal in het systeem heeft genesteld. We zullen daarom eerst al het vuilnis moeten filteren voordat we met nieuwe wetten komen. Verbeter het strafrecht en maak de regels concreet.
stuurt in elk geval alle criminelen terug naar hun eigen land. In de memorie van toelichting geeft de PVV aan dat het om jihadisten gaat. Pak die dan in plaats van zo'n algemene vage wet te maken. Pak de Syriëgangers aan. Daarna iedereen die openlijk sympathiseert met de jihad, dictators uit achterlijke landen en extremisme. Daar kan niemand bezwaar tegen hebben, ook moslims niet. Want wie wil zich nou associëren met crimineel tuig? Zolang de verkeerde mensen op de verkeerde plaats zitten, heeft het geen zin om nieuwe wetten te maken. Die zullen toch weer misbruikt worden tegen onze eigen mensen. Terwijl de vijanden van ons volk de dans ontspringen en ons uitlachen. We moeten niet vergeten dat we te maken hebben met mensen die vinden dat wat wij zeggen erger is dan terrorisme, erger is dan de doden. Dat soort mensen zitten overal in het systeem, ook bij de AIVD en de politie. Die zullen we eerst moeten verwijderen.